De bouw van een nieuw paviljoen in Park Vijversburg bij Tietjerk rent vertraging op. De oorzaak binnen de Ruten, die een goed deel van de sietwan van het paviljoen vormen. Daar zit een constructieflater in en daarom moet ze op een nij leveren worden. De Ruten moet uit China komen. De gemeente Ljouwert komt met een onvalsplan dat een eimaatje maakt aan de hoerlijst van Antilliaanse drugshandels. Die hoerlijst zit de laatste tijd aan. Om de hoerlijst aan te pakken zet de gemeente in de provincie. Daarnaast wordt er geld vrijmaken om de reiskosten te betalen van Antillianen die het waarom willen naar de Antillen. Acteur Frederik Smink maakt het net langer deel uit van de jubileumvaststelling Groen van Theater. Smink het onjoen dat er net meer fine kan in de rol die hij spelen moet. Zo in eerste instantie een van de haatrollen op hem nemen, maar gaandeweg het schreeuwproces wordt zijn rol lietser als het de dacht hier. In Ljouwert komt een collectiecentrum dat 4 Friese musea als depot broeken zullen. Het gaat onder andere om het Fries Museum en Tresor. In dit nieuwe gebouw komt kort te lezen dat musea net nodig hebben voor haar exposities. Het collectiecentrum kostte dik 1 miljoen euro en wordt betalen door de provincie. Joen en vannacht eerst helder, dan neemt de bewolking ta. Het wordt 6 graden. De noordwestenwind is zwak onmatig. Morgen blote droeg. Eerst bewolking, middags de meeste zinnen. Het wordt dan 14 graden en het ziet een vrij krachtige noordestenwind.